grote klappen. Oh! Welkom bij de Scootsie Podcast. Oh, wat een klapper. Tijdens het SKS-kampioenschap bij wij de Verzels alle dagen. Want laten we vooral net vergeten dat dit nog altijd een enorm succes is. En het zou toch bijzonder spietig wezen om er dan mee op te houden. Een volle punt van de aandacht. Want we mooien deze podcast maar absoluut net langer te worden als 15 minuten. En daarom zit ik nou een kookwekker op tafel. Is daar een mooi gay Fries woord voor? Kookwekker? Een sierklokje. Een sierklokje. Sierklokje. Een sierklokje. Ja, hartstikke mooi. Goed. In elk geval 15 minuten. Ietsje kwarter. Dan hebben we nog een beetje uitlui. Goed zo. Hartstikke mooi. En mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zitten Geertje de Vries. Zonder lipgloss deze keer. En de absolute ster van Omroep Max. Poppendat. 12-voudig IFKS-kampioen. Maar vooral ster van Omroep Max. Ilke Dijkstra. Welkom. Allebei. Jullie zullen de komende dagen het commentaar doen voor... de televisie. Geertje had op vakantie geweest en die is mijn zeer de knibbel weer rondkwam. Ilke, wie dient daar reading op dit kampioenschap? Ja, ik heb de zinnenbank, hè. Dus ik denk, wat mag er wel een beetje bruin uitzien. Nou, dat dus is ik slag, heb 14 dagen op een zinnenbank liggen. Oh, heerlijk, heerlijk. En Geertje, hoe zit het ervoor? Want ja, hebben we mooi 14 scootjes aan de start? Ja, we hebben al 14 scootjes aan de start. Het weer nog wel even spannend, ja, mag ik zeggen. Want bij jou het weer nog steeds wel wat problemen met de ballast. Maar dat heeft ze oplost. Okay. Dus het is goed kut en ze kunnen mooi starten. En we hebben een normaal kampioenschap met 14 scootjes. Ja, maar dat wie wel een beetje twijfel. Hè? Het Willem Zwager erin tussen wel een beetje zin hoor. Ja, hij heeft de focus, Suiter, en hij heeft er zin in. Hartstikke mooi. Maar goed, wat vanzelf zeer interessant is de nieuwe formule. Want die gaat nou in. Won kregen de zeil bij, oren moesten een doek inleveren of kregen de gewicht bij. Wat denk je hem? Wordt het nou eerlijker, Ilke? Dat zal blikken van, maar ja, dat weten we nog net. Maar dit draait het hele circus toch eigenlijk om? Maar ja, die hele formule is iedere keer zeggen ze het wordt eerlijker, maar we zullen eigenlijk nooit verschillen in uitslagen. En wat ik wel bijzonder vind, is dat Heerenveen er doek bij krijgt. Wil ze het heel snel weer. Grauw krijgt er doek bij. Wie ik heel snel. Dus dan denk ik, zou het echt dichter bij elkaar komen? Of zouden de eerste zoon en de laatste zoon nog verder uit elkaar gaan? Ja, dat is ook een beetje het kritiekpunt van Willem Zwager, hè? Ja. Ja, of heeft het toevallig mij Willem bellen? Ik bel wel eens maar Willem. Nee, wat wel opvalt, of wat mij dan als eerste opvalt, is de scootjes die het zeil inleveren masten, die ben al heel leuk. En de scootjes die er wat bij krijgen, die zeggen ze al hier, dat maakt het verschil net. Nee, maar ik denk dat ik een heel soort... Het is een heel ingewikkelde materie. Dus en ze gaan ik maar de beste bedoelingen, binnen dit gewoon te bezieken bij elkaar te krijgen. Dat is ik wel het uitgangspunt. En het is soms als net te snappen. En ik denk dat ik een heel soort... ik van de skipper soms gewoon daar hulp beneden ga om uit te lezen van, nou ja, hoe werkt het nou precies? Maar uiteindelijk, en ik heb ook wel het idee dat iedereen nou wel iets had van, nou dit moet het dan ik wezen, want het kost handvol geld en ik bedoel in je minderslag en je hele, of in je foute beslissingen en je hele, nou ja, steeds maar je voorsprong, dat die ene kant een meter meer, dat maakt het dan niet meer uit. Oké, En nou. dat maakt het ik minder uit, denk ik, altijd wat winst hè? Dan maakt het al wat minder. Ja, nou dat weet ik eigenlijk net. Dat hing het, daarom ben die formules ik weer hoor, want ze berekenen ik het gewicht, ik de rompvorm en alles. Dus het is we kennen, daar kun je wel 10 kookwekkers neerzetten, want dan sierklokjes, want dan weten we nog net, dan kunnen we het nog net uitlezen in die tijd hoe het precies die formules. Toch gaat wel een meerderheid het ervoor stemt. Ja, meerderheid het ervoor stemt. En zelfs een twatredde meerderheid. Dat moest, hè, bij zulke ingrijpende beslissingen, met twatredde de voorwezen. Alleen nog akker hem net, ljouw het wietje in, wordt zo en lang waar. Ja, dat ben ik de scootjes die er geen voordeel van hebben, van deze nieuwe formule, laten we het samen even zeggen. En het docht nou blijken dat er meer scootjes binnen die er geen voordeel van hebben. En zei het Willem Zwager, die zei van, ja, hier ze dit van tevoren weten, dan hier die stemt en dan hier we die twatredde meerderheid net aan. Oké. Nou jongens, we zitten werkelijk grootvol, dus we moeten een beetje tempo horen, want ja, dat sierklokje, dat tikt maar toch. Je wordt een zuiver een beetje zenuwachtig. Maar morgen gaan we los en dit is toch een beetje, dit is de outtraap, een soort van faberskoging. Even een paar kwarte vragen jongens, even een takkelijk antwoordje. Waar is de absolute topfavoriet voor het kampioenschap? Heerenveen. Heerenveen, zei het Geertje. En wat zei Sto, Ilke? Ja, ik ging ik voor
Jereveen. Jereveen, beide Jereveen, de absolute topfavoriet. Eindigt Grauw dit hier vol op het podium? Ja of nee? Ja. Ja? Derde plak. Derde plak. Maar dat is podium, hè? Ja. Waar wordt dit hier de grote verrassing? Snits. Snits. Ja, Snits. het is Ja. haast geen verrassing meer die we Oh, ik vind het wel een verrassing. Het is haast geen verrassing meer dat het geen verrassing is. Precies. Wat wordt, denk je, hem de mooiste wedstrijd? Waar matten de meesten nou eigenlijk al... zet hem in de agenda. Lemmer 2. Lemmer 2. Starum. Lemmer 2 en Geertjes uit Starum. Ja, die gaat nooit terug. Jawel. Oh, ja, dit Hele jawel. huizen gaat vaak net terug. En maar vorig die Ja. Starum ik net terug. Nee, Maar maar, Piet Blauw is voort, hè? Dus Ja, misschien- daarom, Nou, dan je- ja, je hebt er helemaal niet meer Ik terug. heb helemaal niet terug. Wanneer valt de beslissing, denk je hem? laatste dag. Ik ben het eens met Geertje. Laatste dag. En dan de laatste is dan speciaal voor Geertje. Eindigen de hele mannen dit hier vol in het linkerrietje. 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 Nee. Nee? Nee. Oh, dat zullen ze net leuk vinden. Hey, er zijn soms hier rubriekjes die je dan betinken. En dan, dat dan blikken, hè, dat is dan een trosslaand succes. En dat is onder andere de rubriek De Sjoggensvraag. We hebben dus een vraag binnengekregen. En dat is J. Visser uit Snits. En die zei van, waarom ben ik eigenlijk de grote verrassing? Ja, hij is de zoon van. Dus laten we het daarop houden. Oké, dat is het. En een goed voorseizoen, hè? Hier een heel goed voorseizoen. En als je vorig jaar, voordat de Utrechter bij ter hennen, die er het tikkel heel goed, hè? Ja. Dus ik denk net dat het een heel grote verrassing is dat hij de verrassing is. Oké, nou ja, dat vind ik dan wel weer een verrassende uitspraak. Azen is de lotting in Grauw. Dan loeken de skippers haar startnummer hè, bij de Veenhoop en bij Jennewoord. Omdat we er een walstaat hebben of een sleepstaat. Wat is nou, denk je hem, een gunstig nummer? Heel heeg of heel leeg? En waarom is dat? Nou ja, er staat op een van beide plakken vooraan. Ja, En dan kerst overal ook. Maar ja, het kerst ik voor Utrecht niet dat je uit de midden start. Dan kerst altijd nog zo'n in heli. En als je als eerste bent, ja, dan kerst het. Ja, dan mag je alleen maar verdedigen. ja. Ja, dus. Maar daar heeft jarenlang, sterker nog, dat is net dus alleen nog de ster van Omroep Max, maar tweevoudig IFKS-winnaar. Wat Maar zou wij Sto hier- nou graag willen dan? Ja, maar hier net van zo'n idiote Nee, wedstrijd. dat snap Nou, ik, dat bedoel, snap ik. Maar daar ben je skipper. Ja, ik zou vanuit de zande positie starten willen. Ja? Dat 2 keer zo'n, ja, dan kerst 2 keer in je heli. En dat Nee. kan oors. Ik ben meer voor alles of niks. Ja. Alles of niks. Ja. Dat is een beetje het hele leven. Ja. Alles Ja, of niks. dat ben ik. Goed jongens, we hebben een nieuw rubriekje. Nieuwsgierig? Een nieuw Ja, rubriekje? ik ben helemaal nice. Het is namelijk het moment van Geertje. Nou, Geertje, het is toch wel een moment? Nou, Wat is die moment? Ja. Een moment. Ja, nou ja. Jeetje. Ja, ik denk het moment dat ik grauw binnenriet, nou net grauw binnenriet, dat ik de steiger opstap bij het theehuis en dan al die scootjes lezen zag. Dan begint er toch wel een beetje wat te kriebelen. Ja. Dat is het moment. Dat is een mooi moment. Ja. Ja. Nou, dit is het moment van Geertje, dus ik kreeg je net naar dit moment. Maar ik weer. ben er ook helemaal stil van. Ja, morgen zit ik trouwens in het radioboordje, dan zul ik de finish beteren van. Dat heeft Toon natuurlijk, Ja. 24 jaar lang die. Ja, Hast je nog een tip voor mij? ja. Stap op het goede scootje. En waar kan mij daarbij helpen? De kapitein, Henk Skippers. Henk Skippers, die, ja. En als er hege wegen binnen en dan mag je doorstappen, dan mag je op het heegste punt van de weg mag je doorstappen. Oké, dat is ook een goede tip. Ja. Dat is een goede tip. Ja. En altijd, want we beginnen altijd aan de winnaar. Ja. En daarna nog de nummer 2. Ja. En dan nog een derde interview met Ja, een interessante skipper. iets in die het wat mooi maken heeft. Ja. Mooi de grote favoriet. Of de verrassing. De verrassing. De verrassing. Die bedoel ik. Ja, oké. De verrassing. Of misschien is er wel iemand die het een protestzin kregen heeft, of wat ik maar daar komt het wel uit. Ja. Goed zo. Komt Nou goed. goed. Hoe komt het trouwens met de wind morgen? Want ja, het is een beetje van, Klaas Jongens, maar zo zei ze, wikke de wik. Nou, nee, ik vind het helemaal net zo wekker de week. Het is alleen nog een beetje spietig dat hij wat uit de noordelijke hoek komt, noordwest. Dus dat worden kwarte kruisrakjes. De citeboersterieën en de wiedieën met hele lange, hele Wiense rakken. Maar het zou wel eens wijzen kennen dat we de start op de Pikmar hebben. En dat is al heel lang lien. Geertje, wist het nog wanneer dat voor het laatst weer, maar Nee. dat is al heel lang lien dat dat bad is. Dus, en dat is voor Voor wel het weer publiek uniek wezen, vooral, het hè, publiek. want Ja. er zit een heel soort publiek. Is dat fantastisch. En dan mooi Hudde Wien. En dan wordt het een krappe start. Nou, dat wordt echt. En dan die eerste dag. En, Hoe bedoel je zo krappe start? Dat is een krap- snel... Ja, het is heel. snel Hartstikke werk. in romte. Ja, Ja. en
Nou ja, en iedereen wil altijd de eerste dag. Als ze komen als bol uit hok waaien. En dan hoor ik mijn hart. Ik wil wat verst altijd. Dus als ze daar weer uit goed binnen, dan... Maar dat belooft spektakel. Ja, hoe zou het nou met die skippers wezen, Geertje? Nou, ze zitten nu in de focus. In de focus. In de focus. Ja. Wat is de laatste keer dat je in de focus hier is? Nou, heel lang, Lien. Nee, ze bidden nou echt, want ze hebben van een weekend nog een soort treintje, hè? Ze ben hier altijd al heel betiet, al dagen van tevoren. Het is een heel soort treint. En nou gaat echt, de knop gaat nou om en nou is echt het vizier op morgen en op de wedstrijd. En als ze jongens just in de tinten bij de lotting, dan luisteren ze wel en dan praten ze wel, maar ze binnen in de achterhollen, ben ze continu maar die wedstrijd ondergaan. Oké, dan hellen ze een noemer op en dan gaan ze daarna zo gauw mogelijk weer waarom naar huis, op bed. Ik vreeg het om die. Die in de wol, dat wordt het net. En degene die in de focus zit, die gaat weer op bed. Die gaat op bed, ja. Ja, ik denk de laatste jaren is iedereen... En ik nog mooi dat waberjocht. Nou, dan was het echt de koppen bij. En dat is ook het domste. Als je het laatst uit de tenten waar je komt om dat West dan zo lang vertrainst. Ja. Dat is echt wel verloren. En nou, want Jim zei niet correct, de absolute topfavoriet, dat is Jervingen. Ja. Waarom is dat eigenlijk? Omdat... Nou ja, omdat ze... En vorig jaar winnen ze natuurlijk al fantastisch. De ploeg is haast hetzelfde bleun. Ik denk dat die ploeg alleen nog maar sterker worden is. Ze hebben er nog wat kanten mee te zuil bij krijgen. Dus er binnen alle dingen. Dus van zoiets van... ze matten eigenlijk wel weer echt mooi van om dat eerste plakje. Ja. Of is een soort... Nou ja, en ik bedoel, ze zijn in feite... Het is ik nog een vrij jonge ploeg. Ik bedoel, ze zijn al een keer kampioen. Ze hebben toch natuurlijk wel een periode mooi. Maar nog... Elsier leren ze van hun fouten. Dus Grauw, die maakt het gast, dat wie altijd zei, die maakt gast geen fouten meer. Dus, Nee. En bij hun is er weer er echt nog wat, denk je, zo'n bij te sliepen. En dat doen ze iedere keer beter. Dus ja, dat wordt, dat belooft nog een heel soort. Ja, en van mijn Douwe Visser, want Vlinde hier ben ze dus net op het podium eindigen. Hier wisten we letter, het die ik buus verteld in de podcast, kwam ik toch zoensproblemen. Ja. Die is weer helemaal de orde. Ja. Douwe Visser, we kunnen weer rekken horen met Grauw. Absoluut, Ja. absoluut. Zeker. Absoluut. En die is gebrand. Die is gebrand. Ja, Ja. die is gebrand. Oké, en wat Ja. wil dat zeggen? Nou, Douwe is een hele aardige man, maar hij kan heel min over verliezen. En dat liet er net zo blikken, altijd in de us, maar van binnen, hij fret hem zelf op en hij wil echt revanche. Oké, en hoe komt het dan met Jouren, jongens? Want ja, Jouren is natuurlijk echt een scootje Ja. voor het direct gewoon podium. Ja, absoluut. Trede plak? Ja, jouw, dat doet ik gewoon. Die eersten, die ontrennen me gewoon net een heel soort. En de Jervin, Grauw, de Jouwer. Nee, daar is hij. Ja, het sierwekkertje. Ja, sorry. Maar nou, ja, dat is wel een keer staan. Nou moeten we ophoren. Het is, ja. Ik zei niks meer. Nee, de lamp in je nek uit. De lamp in je nek uit. Dit is toch wat. Dit is een teken van boven. Jongens, morgen, dan ben wij de verzels weer. Maar de podcast Wat de Klapper. Dankjewel, jongens. Ik vond het hartstikke leuk dat je hem er even weer. Succes morgen, Geertje. Succes. Ja, want ik zil dus op het puntje van de weg. Hè. Ja, puntje van de weg. Dan moet ik oerstappen. En let vooral op snits. Want Wat een verrassing. dat wordt absoluut een verrassing. Morgen is trouwens Marit Bouwmeester de gast hier in de podcast. En zij is natuurlijk de meest succesvolle Olympische zielster ooit. Ik zou zeggen, graag ontdaan de volgende klapper. Dag.